Het is november, 11 november geweest. We zitten weer in het vastelovenseizoen volop. En dat wil ook zeggen dat allemaal die spaskapellen, joekskapellen, hermeniekes, wie ze het wel nemen, zijn aan het proeven. Want die moeten natuurlijk weer standjes gaan brengen in het vastelovenseizoen. Zo ook hij in Zumpelveld bij Maxime werd geproefd door Dubbele Forto. Dubbele Forto, dat is een roemruchte joekskapel, zeggen ze zelf, joekskapel, die al 56 jaar besteedt. En voor grond van deze avond hij luisteren wat het geheime recept is van het spas maken in een spaskapel. Joekskapel, sorry. We zitten hij midden in de proef van Dubbele Forto. En ze hand is een beetje een klingerzaal wie gewend bij Maxime, hij Zumpelveld. En dat kunnen omdat de Bergbuk die zit er zaal op een bouwen voor morgen voor een zitting. Maar goed, wie klinger de buurt, wie grutter de spas, zal ik maar zeggen. En ze zitten hij te proeven, daar hadden we al gehoord. En neven mij zit Hans Loneus, dat is er tambometer, de dirigent. Wat ben je eigenlijk net, Hans? Ja, op dit moment ben ik nog alles. Maar ik ga gezellig gewoon langzaam maar een stap terug doen. En de jeugd, de jongeren, mogen het gewoon overnemen langzaam. Oké. Dat vind ik dat is slecht nu om met te beginnen. Ja, oké, maar ik doe het al 38 jaar, dus ik vind het al lang genoeg eigenlijk. Ja. Maar de Chris was een beetje fatsoen van de club. Normaal gesproken wel. Ja. Tenminste, wanneer ik fluit, dan beginnen we samen. En wanneer het nog een keer fluit, dan stoppen we nog samen. En wat er tussenin gebeurt in die stukjes met melodieën, wat we maken, dat is maar afwachten. Ik kan geen eens arrangeren. Ja. Wie deks moesten ze voorbereiden op grote optredens? De laatste jaren zijn de optredens niet meer zoveel. Uiteraard, de coronatijd is geweest. En het financiële pleitje wat er vasthing, vooral. Maar normaal een proef aan, dat donderdags werd de stukken gespeeld en dat gaat vanzelf terug. Ja, ik begreep dat er morgen nog bochtjes gaat. Dat durft hier gewoon. Ja, we hebben geen problemen mee. Nee. En daar zitten ook fans. Ik hoop het. Dat niet, dat is een probleem. Maar we zijn toch allemaal gesminkt, dus ze kennen ons niet. Oké. En dan natuurlijk, nu 11 november, het seizoen is begonnen. Ja. Dan is ook alles meteen op haren en snaren. Nee, eigenlijk niet. Eigenlijk begint het pas in januari. Het is goed gebeurd. We hadden wel de vorige week de opening gehad in het dorp. Bij onze eigen klonenman, zo hingen de Roeskiek steed. Ja. Dat wordt mijn vuurganger, wat er op de sokkel staat. En daar is dan de opening gemaakt van het carnavalseizoen. En dan is hij de prins en de bloemen kunnen gaan oeschoven. Ja. Nou ja, ik zou me dan maar toch maar een beetje touwen, want 13 februari is dat weer gedaan. Is het wel afgelopen, ja. Dus geef gas, Hans. Dat geeft ook iets zoeken. De Van Wersje, dat is een roemrug geslacht in Zumpelveld. René van Wersch is in van Dun en hij wordt bij de oprichters van Dubbele Forto. Dat wil zeggen, René, dat ze al wie lang bij zijn treuten? Dit jaar in 56 jaar. Immer op de schuif? Nou, ik heb hem eerst begonnen, ik heb een trom gehad. En daarna een ventieltrombone en nu sinds van 30 jaar. We hebben 30 jaar niet die schuiftrombone. Ja. En daar had ze les voor genomen of dat had ze gewoon zo geprobeerd? Ik heb nog nooit les gehad. Ik kan nog geen nooit lezen. Dus dit is al wat ik die 55 jaar geleerd heb. Hoe het volle lucht, hoe het ganse lichaam blaas ik miljoen. Maar ja, God, als ze zoveel jaar blaast, kan ze de nummer beboesen. Maar op noten spelen, dat kan ik dus niet. Nee, maar dat is autodidact, zagen we daar.
Ja, zo, ja. Dat wat zo zeggen, ja. Dat zit gewoon erin, hè. Ja. Ja. Hey, wens het nu vergelijkt met 56 jaar geleden, moet ik even tellen wanneer was dat? Ergens in de 60er jaren. 67, zo. Ja, zijn er opgericht en toen was je een van de bandieten die dat dogen. En ja, wens even die beginjaren erbij pakt. Ja, papa en mama houden een weertje af. Mijn zuster was bloemenkundigin. En daar wordt dan bloemen gemaakt en een optocht en een baan gepland. En toen kwam dus een meneer, die heet Andries Joorse. Die ging overal kijken waar die wagens gebouwd worden om mensen overal helpen moeten. En daar is toen aan de tiek ontstaan dat er pap en er drie het idee houden om in Zummerveld meer muziek in de optocht te maken. En dan kwam een van die twee met het idee, ik neem maar er drie, om de oude harmonie van Minge open te maken. En daar, ja, er waren een hele hoop jongen die waren daar in kaarten. Dus op een gegeven moment wordt gevraagd, wie deed met? Op dat moment ook 16 man met. Daar zijn we dus ook mee begonnen. En toen wordt, ja, instrumenten zoeken. Kleding wordt gewoon een pyjama aangedaan. En dan wordt in de wetenschap op en neer geproefd. En we kozen maar op dat moment in dat jaar 2 nummeren. Ja, dan wordt er keizer Wilhelm en nog een enge die vanzelf in eigen fiets zouden. Ja. En dan wordt er in de wetenschap leeggeruimd en dan wordt gemarcheerd. Wat gebeurt nu? De optocht kunt. En er snij is gevallen zo hoog dat geen optocht heet. Dus er lag toe zo hoog er snij. Ja, maar die jongen waren niet zo houden met zijn. Dus voor zo'n durchter snij. Ik heb door een deur opgetrokken. En zo is er dubbele forte ontstaan. Ja. Eigenlijk maar voor 1 jaar. Maar dat is nu al 56 jaar geleden. Allemaal samen. En de naam wordt ook meteen van begin af aan worden? Dat is irgendwie dan direct in het eerste jaar ontstaan. Dat dubbele forte. Oké. Zeg, en het is nog helemaal met. Voor hoeven die de leeftijd niet te weten, maar erg piep is er natuurlijk niet meer. Maar de hast nog spaas te raden, ga je nog helemaal met? Wenn ze niet zoveel lopen, wenn ze naar de bühne gaan, gewoon een keer met, ja. Ik werd volgend jaar 80, moet ik eerlijk toegeven. Dus het lopen en spelen tegelijk is een beetje moeilijk. Ja. Ik ben voor jaren nog allemaal met de optocht metgegaan, maar ik ga nu alleen nog mee, wenn ze naar de bühne op gaan. Ja. En dan de bühne spelen, ja. Hoort het nog lang vol? Nee, chic. Ja, ik ben niet van plan op te huren. Irgendwann dan, wenn op dat moment daar is, maar dan nog allemaal spaas, ja. De voorzitter van Dubbele Forte is Roy Weren. De man staat neben mij. Roy, wie lang deed ze dit al als voorzitter? Als voorzitter pas een jaar of 2. Dus ik ben pas aangesteld als voorzitter. Ja. Maar op die truit blozen, dat is al wat langer. O jee, dat doe ik inmiddels wel een jaar of 23. Dus het is voor mij de tweede keer dat ik lid ben van de Forte. Ik ben ooit als jeugdlid begonnen. Roes gegaan, heb ik de vrouwen leren kennen en daarna ben ik wel begonnen. Het kriebelt gewoon. Dus op een gegeven moment geeft ze wat terug naar de Dubbele Forte. Dus ja, en dat doe ik inmiddels een jaar of 23. Ja. Zijn het voor compleet is nog? Want zijn er meer leden? Wie veel leden hand voor? We zitten toch dik over de 30 leden. Dus meng 34 spelende leden. Okay. En dan nog het Ieren leden. Dus, En is dat lastig om door vuurzitter van te halen of zijn ze braaf en gedwee? Nee, dat is niet zo moeilijk hier. Nee, precies. Het zal natuurlijk allemaal wel het vuur vallen, maar dat was een volgende verein hoor. Dus nee, op zich het gaat allemaal goed. Verant best wel een hele leuke groep. En Gekringen, ja goed. Zijdsiebeurtje en dat kan allemaal goed. Ja, absoluut. Ja, want er werd ook links en rechts gevraagd om op te trainen. Hè? En daar staat dan een vergoeding tegenover. Is dat ook een ding wat voor de verein belangrijk is om te overleven? Of is het toch meer spaas? Het is voor ons meer spaas en plezier. Kijk, af en toe is het natuurlijk wel metgenomen dat ze een keer gaat verdienen is. Maar voor ons is het vooral de spaas en plezier wat we tezamen hebben. Het is eigenlijk een familieverein en dat doen we eigenlijk al jaren zo. We bestaan inmiddels 56 jaar. Dus ik bedoel,
Dat is toch een ganse tijd. Ja, we waren nog iets 4 en nog uur. Dus, Oké, de kinderen kan nog eens geroepen werden. Maar vorig jaar is dat jubileum gevierd, neem ik aan. Hè? Dat had ik ook op de website bij je kunnen spelen. Daar kijk ze met een goed gevoel op terug. oh jee, joh. Vooral dat we op onze eigen manier kunnen doen. Dus. En dat vind ik hier het schönste. Dus, En die eigen meneer is? Ganz vrij. Niks is verplicht of gedwongen. Alles is vrijgegangen. En vooral de jeugd vorig jaar ingezet. Die hadden zo'n leuk programmaatje gemaakt. Dus, en vooral een prachtig weekend gehad. Het Samstag voor dat gedaan in de dorp met de lui samen. En het zondagsmiddags voor een heel leuk programma gehad. Ongeroos familieleden. Ja. Oké. Een club ordenen bij hij met een vuurzetter zonder capsones. Dankjewel, Roy. Dankjewel. 1, 2, 3, 4. Aggie Bonte en Michel Fransen, twee gaat jongere dubbele forto'ers, fanatiek zijn ze ever. En vragen hun als bestuursleden van dubbele forto van, ja, wie is het zo gekomen dat er erbij zit überhaupt? Ja, voor mij is het al 22 jaar geleden. Ik ga dit jaar jubileum. En ik ben dan met mijn ouders metgegaan. Mijn ouders die woont er heel lang in gezeten. En mijn papa dan maar gezegd, want mijn dochter 18 is, ga ik weer terug in een verein. En ik ben dan maar metgegaan en ja, ook besmet geraakt met hun virus en uiteindelijk ook lid geworden. Ja, voor Michel geldt ongeveer hetzelfde, geloof ik. Ja, het is ook met de paplepel ingegoten. En ja, vroeger was het eigenlijk zo, ik wil er niks van weten. En wie ik 16 wordt, zag ik op zeggen mijn ouders van ik wil hier bij de dubbele forto. En toen keken ze me allebei aan, in een botsauto en zaten van bedenk ik dat nog eens even, sloft er nog een nader. Maar ja, en ja, uiteindelijk ben ik nu ook al 16 jaar lid. Dus ja. Die zit van de jongere garde en bestuurslid. Is dat nu ook dat er denkt van ja, jeugd is natuurlijk een beetje storm en drang. Die willen het dekschet anders doen. Wie de gaat oudere vernieuwingsdrang in dubbele forten van hun goed of valt dat maar met? Ja, we vonden denk ik wel echt nodig om ook nieuw bloot te krijgen. Want ja, we merken de oude garde werd ouder en we willen eigenlijk toch wel hier blijven bestaan. Maar ja, goed, we merken dat de animo weinig is en dat ja, de Joekskapel toch niet zo populair is bij de jeugd. Maar we hopen en we blijven ze allemaal wel inzetten en hopen dat we toch nog wel jeugd erbij kunnen krijgen. Ja, daar kan men alleen maar bij aansluiten. Dus. Maar zijn er nog bepaalde ideeën? Bijvoorbeeld, ja, want ik Giekeren muziekverein zit natuurlijk met dat probleem. Maar ja, een Joekskapel is natuurlijk het losser allemaal. Maar zijn er geen, misschien toch nog ideeën over van om de jeugd te enthousiasmeren? Ja, het blijft moeilijk. We hadden nog een paar jeugdleden gehad in de afgelopen jaren en die haken dan uiteindelijk toch wel af. Okay. Dus uiteindelijk wensen ze erbij, ja. Dus het blijft moeilijk om ze er ook bij te houden. Want de interesse van de jeugd ligt tegenwoordig helaas ook op heel veel andere vlakken. Dus met Vrungen, Angerdorp en Ster waar ze naartoe willen, zeker met carnaval. Dus ja, het blijft moeilijk. Ja. Nou ja, ik wil toch nog één ding met u bespreken. Eigenlijk werd er verleden niet aan herinnerd aan de rot coronatijd wat Hingeros ligt. Maar dier wordt, zag ik dat in Zumpelveld goed, Prinsenbaar, Blommenkoningin en Prins in het Woesjoeperiek. Verhouden natuurlijk de Sturm, carnavalszondag 2020, optochten werden uitgesteld. Ik weet in Heerlen zachten ze de grond van Mardien zich. Gelukkig zachten ze dat in Heerlen, hij zachten ze voor grond hoorvasten. Hoorvasten waren we in een lockdown. Wie hel heeft hier toen gevloogd? Ja en nee gevloekt, omdat ze toch bezig is. Ja, ik wil Blommenkoningin, dus ze schouwt ze maar bloemen aan. En gelukkig had ik wel een opzoek gehad in Bochus. Dus ik ga met een collega-vereniging van de Heringbiesteren door op de Waan met mogen gaan. Ja, dat was geweldig. Dus ik ga op zich een schöne opzoek gehad. Helaas niet in mijn favoriet Zumpelveld, maar wel in Bochus. En eigenlijk met hoorvasten, ja, het kwam er een beetje aan. Dus zo was eigenlijk al, ja, gaat het door of gaat het niet door? En dan zitten ze nog wel bloemengilden, niet bloemengilden.
Dus het gaf eigenlijk een hoop stress. Dus ja, dus eigenlijk met gemengde gevoelens. Van één kant van ja, vloeken omdat het een prachtig weer wordt. Dat weet ik nog dat de zon in de hemel stond en ik gewoon wandelen moest roes. Ja. En van de andere kant, ja, het had ook wel weer een stukje stress wel bespaard. Ja, dus dat was voor mij heel dubbel. Zo kent ze het ook bekijken. Ja, Michel, wees maar één keer in die leven Prins Carnaval natuurlijk. En er gebeurt echt zo gaat, dan moest het toch voor te verrekken zien. Ja, zeker. De zondagmorgen had ik wel, ja, ze zitten vloeken en maar ja, het wordt wie het is. En we hadden ook samen met z'n allen nog wel een truintje gelot in de middag. Maar ja, met z'n dag zelf, tenminste voor mezelf spreken, nog allemaal terugkijk, is het nog allemaal een van de schoonste dagen die ik had gehad. Toen is me aan het eind van de morgen bij een oude stoel bijeengekomen en we worden daar opgehaald in de stromende regen en storm door 150 tot 200 woestjoepen. Ja, dat is nog allemaal kippenvel, nog allemaal wanneer ik er nu aan denk. Dus, het had wel het goed gemaakt. Ja, zeker, zeker. Ja, dat had heel veel goed gemaakt. Dus, ja. Ja, en daar kind het ganse leven kinderen blijven denken van ja, het wordt wel speciaal om in een woestjoep Zumpelveld dat te zien ohne optocht. Dat is wel zeldzaam. Ja, en voor ons eigenlijk toch, ondanks dat we gingen optocht gehad, een prachtig seizoen gehad. Dus ik kijk wel echt terug op een topseizoen. Ja. Dat is fijn om te huren. Jongens, volgens mij moeten we weer gaan proeven. Dankjewel. Goed.